Zometeen het laatste nieuws van corona. Het grijpt om zich heen. En we praten natuurlijk met de burgemeester Bob Vosselmans. Van de gemeente Wezel, de nieuwe burgemeester. Het wonderkind is gearriveerd. Ja. En we hebben de mensen voor en achter de musical West Side Story. En we spreken met Geert Smits. Over zijn boek Krijg de Geest. Dit is Keverberg Live. Ja, traditiegetrouw starten we altijd met het nieuws van de tafelgast. Het nieuws van de maand, Lara. Ja, als presentator van het Vastelovenscafé van Omroep PNM kan ik het natuurlijk nergens anders over hebben dan over Vasteloven/carnaval. En ja, dit jaar hebben we gezien, een carnavalist is eigenlijk een optimist pro forma, zeg maar. Echt, we hebben dit jaar gezien de stormen. Dus in Sittard was bijvoorbeeld de kinderoptocht afgelast. En de week daarna werd de grote optocht afgelast. Hier in Pelemaas zijn alle optochten afgelast. En we hebben woensdag een rondje gemaakt langs alle verenigingen. En we hebben gevraagd, ja, wat bleef je nou bij dit jaar? En het was allemaal die storm, het feit dat de optocht een paar dagen later was en dat dat eigenlijk heel erg leuk was. En dat dat unieke aspecten mee heeft genomen. Dus er zijn weer nieuwe tradities geboren door het weer. En ja, wat Vastelovend altijd met zich meebrengt, we zien het in de liedjes van de Breurkes en ook met de liedjes van de Prinsen van het Graashoek. Het leven is een lach en een traan. En dat is met carnaval ook. Ze hebben gezien in Meersen dat daar een chauffeur van een carnavalswagen is omgekomen bij een tragisch ongeluk. We hebben in Maasbree meegemaakt dat iemand van Jong Nederland, die nauw betrokken was bij het boerengezelschap, dat die een dag na carnaval is overleden. Dus het is een lach en een traan. En ja, dat is carnaval. Dat is carnaval. En dat optimisme is wel nodig in deze tijd, want alles draait tegenwoordig om corona. Zullen we er nu maar weer even over beginnen? Ja, en iets positiefs te maken. Ik hoop het. Laten we beginnen. Ja. Ja, Luc Levels, welkom hier in Kasteel de Keverberg. Arts GGD Limburg Noord, moet ik zeggen. U weet alles over corona. Het laatste nieuws is de 7e besmetting met corona en in Rotterdam mogelijk de 8e. Iedereen zat eigenlijk een beetje te wachten op het feit dat wanneer komt de eerste in Limburg. Maar toch wordt het verspreid over heel Nederland. Ja, het is inderdaad zo dat toen laatst in Duitsland inderdaad vlak over de grens de eerste gevallen van corona de kop opstaken. Toen had je inderdaad kunnen verwachten dat het in Limburg ook zou plaatsvinden. Maar tot op heden hebben we het gelukkig nog buiten de deur weten te houden. Ja, laten we even de voorschriften nog duidelijk doornemen, want dat is volgens mij allemaal wel bekend. Hè? De handen wassen, niezen, hoesten in de elleboog. Dat is eigenlijk het belangrijkste eigenlijk. Ja, dat zijn voor de rest, mondkapjes zijn niet zo verstandig. Nee, mondkapjes zijn eigenlijk niet zo verstandig. Het enige wat je ook nog kunt doen is natuurlijk papieren zakdoekjes gebruiken en die dan ook gelijk wegdoen, niet weer in je broekzak stoppen. Hè? Dus dat zijn eigenlijk de maatregelen die gewoon de inwoners kunnen treffen om in elk geval te voorkomen dat je besmet raakt. Ja, we worden overspoeld met nieuws. Hè? Nederland, RTL, alle zenders besteden er aandacht aan. En wij natuurlijk ook. We zullen eventjes het coronavirus even introduceren. Het coronavirus heeft Nederland en ook Pelemaas in zijn greep. Donderdagavond werd bekend dat er een Nederlander met het coronavirus is besmet. De vrouw en de dochter van de coronapatiënt uit Loon op Zand zijn ook besmet met het virus. In de Duitse regio Heinsberg, net over de grens bij Sittard, neemt het aantal besmettingen snel toe. In bijna alle winkels is de desinfecterende handgel uitverkocht. En daarom houdt de GGD de situatie nauwlettend in de gaten. Op dit moment hebben wij geen enkele reden om de mensen in onze regio extra maatregelen te adviseren. Belangrijk is om daarbij te zeggen dat wij op dit moment natuurlijk ook de grieppiek zien naderen. Verwachten we eigenlijk, dat is een normale moment om de grieppiek te verwachten. En dan doe je er altijd goed aan om als je ziek bent thuis te blijven. Want anders kun je mensen ziek maken en dan ben ik niet bang voor corona, maar vooral voor de griep. Zorg dat als je ziek bent dat je in je elleboogplooi niest of hoest. En als je echt fikse klachten hebt en je hebt daar zorgen over, neem dan contact op met je huisarts.
hoe komt het toch dat mensen elke keer deze informatie nodig hebben? Tegenwoordig hebben we social media, we hebben internet, we hebben televisie. En toch hebben we hulplijnen, heb ik begrepen. Ja. En toch zijn er nog mensen die vragen hebben. Ja, we krijgen bij de GGD heel veel vragen op dit moment. En dan is het nog niet eens zozeer over de maatregelen die ze kunnen treffen, maar ook bijvoorbeeld mensen die terugkomen uit een gebied uit Italië, waar nu dus echt corona heerst. Met vragen van, ja, wat kan ik daarmee? En stel dat ik ziek word, wat dan? Of kan ik überhaupt op vakantie gaan naar Italië? Dat soort vragen, die krijgen wij nu ook heel veel. Ja. Maar ik zag u vanochtend, u gaf meteen een hand. Dus voor u geen reden om geen hand te geven. Ja, kijk, geen reden om geen hand te geven. Maar wat je wel moet doen is met enige regelmaat je handen wassen. Ja, dat is wel van belang. Ja. Nou hoor ik heel veel mensen zeggen handen wassen. Ook zo'n mooi voorbeeld. In België, weet u dat ze daar andere voorschriften hebben dan in Nederland? Ja, kijk, ieder land kan natuurlijk voor op zich maatregelen treffen. Dat wordt op zich wel op Europees niveau wel afgestemd. Maar je kunt gewoon per land wel verschillen hebben. En het is gewoon soms echt maatwerk wat we... Kent u het verschil tussen Nederland en België wat het handenwassen betreft? Wat handenwassen betreft niet. Maar ik weet gewoon dat bijvoorbeeld ook in Duitsland soms andere maatregelen getroffen worden dan bijvoorbeeld in Nederland als er mensen besmet zijn. Ja. Dan licht ik u even in. 20 seconden in Nederland, handen wassen. Ja. Dat is lang, hè? Dat is lang. Ja. Maar in België zeggen ze 40 tot 60 seconden. Nou kan het zijn dat ze in België viezere handen hebben. Ja, dat zou zomaar kunnen. Het kabinet vormen duurt ook wat langer in België. Dus alles duurt een beetje langer in België. Ja. Dat zou eventueel kunnen, maar daar bent u niet van op de hoogte eigenlijk. Nee. Ik was me eigenlijk nog wat aan het afvragen. Hè? Er wordt heel veel in de media verteld. Wat is nou het item wat steeds terugkomt, waar u zich meest op ergert, wat gewoon niet klopt? Het item wat ik meestal... Zijn dat de mondkapjes? Of het... Ja, mondkapjes is komt toch wel heel vaak terug, inderdaad. En ja, je ziet gewoon landen waar wel iedereen buiten op straat de mondkapjes op heeft, terwijl dat eigenlijk weinig nut heeft. Ja. Ja. Maar nu kan ik me ook voorstellen, we weten heel veel dingen van het coronavirus nog niet. Er is niet over bekend. Bijvoorbeeld wanneer het besmettelijk is. Ik geef een voorbeeld, er wordt gezegd, als iemand klachten heeft, dan kan die eventueel iemand met druppeltjes besmetten. Maar nu wordt er in de wandelgangen ook al gezegd dat de mensen besmet zijn zonder dat er klachten zijn. Is het nou mogelijk bij een nieuw virus, ik vraag het even aan de arts infectieziekte, dat we dit gewoon nog niet weten? Nou, het is inderdaad zo dat er nog veel dingen over het coronavirus niet bekend zijn. Maar wat we wel uit ervaring weten is dat op het moment dat mensen klachten hebben, symptomen hebben, op dat moment zijn ze besmettelijk. En dat komt gewoon doordat ze op dat moment hoesten of niezen en daardoor komen druppeltjes mee, daar zit het virus in en zo kunnen ze het overdragen. En als mensen geen klachten hebben, dan zijn ze vrijwel niet of niet heel besmettelijk. Dus dat weten we uit ervaring dat dat wel zo is. Ja. Ja. Dus belangrijk is dat bij mensen bij wie dat gesignaleerd wordt, dat er een soort contactonderzoek komt. Met wie hebben ze intensief contact gehad? Ja. En tot nu toe is dat positief, want het zijn allemaal bronnen uit Lombardije. Dus dat betekent dat er nog weinig mensen zijn, of nog geen, althans niet bekend, dat ze elkaar besmet hebben in Nederland. Nee, het is inderdaad zo dat de gevallen die in Nederland op dit moment bekend zijn, die hebben allemaal een link met Italië, met Lombardije. Ja. En ja, ze hebben wel een partner of hun kinderen besmet, maar het is niet zo dat ze in hun directe omgeving iemand besmet hebben. Dus, maar hoe is het mogelijk dat wij hier op steenworp afstand van Noord-Rijn-Westfalen zijn? Oké, we hebben de Maas ertussen, hè? Want we hebben nog even gedacht, moeten we de burgemeester wel uitnodigen? Moeten we naar de andere kant van de Maas? Zit dan nog dichterbij. Hoe is het dan mogelijk dat wij dat coronavirus tot nu toe nog buiten Limburg hebben gehouden? Ja, dat heeft toch waarschijnlijk te maken met de mate waarin de mensen contact hebben gehad met iemand die besmet is in Duitsland. Dus als dat zeer beperkt is geweest of helemaal niet, dan loop je ook eigenlijk geen risico op een besmetting. Dus waarschijnlijk is dat het geval geweest. Of zegt u dus een kwestie van tijd? Ja, uiteindelijk is het een kwestie van tijd. Kijk,
we weten nu dat elders in Nederland al gevallen bekend zijn. Dus het is heel reëel om te verwachten dat het ook hier in Limburg een keer de kop op gaat steken. Ja. We zijn even een rondje gaan maken door deze gemeente, dit gebied, om te kijken of het bij de mensen leeft, of ze zich ongerust maken. Dus wij wassen gewoon goed onze handen en dan komt het helemaal goed. Duitsland, ja, daar kom ik toch niet. Dus dan kan toch geen kwaad. Maar als het bijkomt, dan kan het toch wel snel. Maakt u zich al zorgen over het coronavirus? Ja, een klein beetje wel hoor. Het komt dichterbij hè. Ja. Over de grens naar bij Duitsland? Bij de Erkenans is niet zo ver weg hè. Nee. En dat was wat heet, ja. En niet te ver van huis gewoon. Veel toes blijven, niet te veel onder de mensen. Maakt u zich zorgen? Nee, eigenlijk niet. Nee, ik hou mezelf verstaande. Met een zonnestem. Nee, wat mooi. Ja, ik kan er minder echt zorgen maken, denk ik. Je blijft rustig en... Heel rustig, jongen. En als het komt, dan is het toch. Wat moeten we doen? Voorzichtig zijn. En eigenlijk niet te veel het publiek opzoeken, denk ik. Want de massa denkt dat het toch een risico lopen is. Hè? Maar ja, niet in een vliegtuig, niet in een trein. Snel naar huis toe. Snel naar huis toe. Wat is nou erger, de angst voor het virus, dat staat ook in de Volkskrant op de voorpagina, of het virus zelf? Ja, wat met name op dit moment speelt is denk ik toch de onrust onder de inwoners. Hier is men nog vrij nuchter, Ja. een beetje onverschillig, misschien wel een beetje laconiek. Ja, maar toch krijgen wij ook echt wel veel meer telefoontjes van inwoners, ook van professionals over het coronavirus dan normaal gesproken in een week bij de GGD. Dus het speelt gewoon echt heel erg. Ja. Nou, stel dat het in deze regio komt, in regio Noord-Limburg, want in Zuid-Limburg gaan ze allerlei activiteiten al afgelasten. Uit voorzorg. Waarom doen wij dat niet? Ja, dat is wat ik net ook al aangaf, het is echt gewoon maatwerk. Je moet gewoon echt samen met de gemeente, de GOR, de geneeskundige hulpverleningsorganisatie in de regio, kijken van welke risico lopen mensen bij welke evenementen. En dan wordt er gewoon een afweging gemaakt of evenementen eventueel afgelast worden, ja of nee. Maar dat is op dit moment in onze regio nog niet aan de orde. Nee. Maar stel dat het komt en iemand heeft het onder de leden. Wat gaat er dan in werking? Als het iemand is die corona, die verdenking heeft op corona, dan gaat de GGD dat noemen we een bron- en contactonderzoek gaan we opstarten. Dus dan gaan we inderdaad op zoek naar waar heeft die persoon in kwestie corona eventueel opgelopen. En we gaan kijken van met wie heeft die contact gehad. En dat gaan we in kaart brengen. En die mensen die contact hebben gehad, die gaan wij als GGD weer monitoren. Ja, want je moet er toch niet aan denken dat er een groot gebied heel veel besmettingen komen. Want dat kunnen wij met de zorg niet aan. We krijgen het nu al niet rond. Is dat de grootste zorg? Dat kan straks, als er echt heel veel besmettingen gaan komen, kan dat een probleem worden. Ja. Ik heb ook al gezien filmpjes van mensen in Noord-Rijn-Westfalen en net over de grens bij Zelfkant. Ja. En dat er gehamsterd is aan alle kanten. Is dat hier ook al te merken? Dit is hier nog niet echt aan de orde. Nee, ik denk wat u net al aangaf, we zijn nog redelijk nuchter wat dat betreft. Maar ja, weet je kunt je voorstellen als hier straks inderdaad heel veel gevallen gaan komen, dat je misschien ook dat soort taferelen gaat krijgen. Dan blijken er toch meer mensen angsten te hebben, Lara, dan wij nu vermoeden. En dat komt dan in één keer aan de oppervlakte. Ja. Maar tot nu toe hartstikke bedankt. U was hier, u wilde hier best komen. Maar als er eventueel gevallen waren, dan was u niet gekomen, want dan moest u aan het werk. Dan moest ik aan het werk, ja. Wij zijn als GGD zijn al een aantal weken volle bak aan het werk. We zijn in die zin ook opgeschaald, zoals we dat noemen. Dus er zijn ook andere afdelingen bij betrokken die normaal gesproken helemaal niks met infectieziekten hebben. Dus we zijn echt volop bezig met corona op dit moment. Ja, en dat gaat 24/7 door. Zijn er eigenlijk nog, even een vraag van mij, zijn er ook nog, als bedrijven nu merken, ik werk dan zelf bij het waterschap, dus wij komen echt uit heel de provincie komen wij bij elkaar. Ja. Wat als daar nou een collega ziek wordt, zijn daar ook protocollen voor of moet een bedrijf dat zelf verzinnen? In principe heeft een bedrijf, als het goed is, hebben ze een arbodienst. En die zijn weer verantwoordelijk voor de zorg binnen dat bedrijf. En de protocollen die zij hebben, dat zijn eigenlijk, die worden gewoon landelijk afgestemd met het RIVM. En dat zijn ook de protocollen die wij normaal gesproken hanteren. Dus
als het goed is, is een arbeidsdienst en een bedrijf zou daar ook op voorbereid moeten zijn. Ja. Nou, ik hoop eigenlijk dat u de komende tijd heel weinig werk heeft. Ja, dat zou heel mooi zijn. Ja, dank voor de komst. Graag gedaan. Ja, hier op steenworp afstand heb je een prachtig huis. Een prachtig herenhuis met kenmerkende artistieke elementen. Ligt fantastisch, je kijkt over de Maas. Op het Veersepad. En misschien is dat wel een van de mooiste straten van heel gemeente Pelen-Maas. En daar is van alles om te doen. Of niet, Inigo? 13 voor de mensen in Kessel een bekende straat en ook een bekend pand. Dat is onlangs afgelopen jaar gekocht door een aantal mannen uit Kessel. En die hebben daar plannen mee om dat te gaan veranderen in een woonzorgcomplex. Ze willen daar 13 niet zelfstandige wooneenheden gaan bouwen waar mensen met elkaar samen oud kunnen worden. En dat betekent ook dat daarvoor een nieuw gebouw zal moeten gaan komen. Misschien met het huidige gebouw, maar misschien ook wel een volledig nieuw gebouw. En dat plan is eind vorig jaar gepresenteerd, samen met de wethouders. Maar in de loop van de tijd is er ook heel veel kritiek op gekomen. Omwonende buurtbewoners hebben zich verenigd in een actiegroep. Red Karakteristiek Maasdorp Kessel. Ze zijn kort gezegd bang dat het straatbeeld gaat veranderen. Dat het nieuwe complex wat er komt niet past in het straatbeeld. En dat het ook veel te druk gaat worden. Nou, er is veel te doen over geweest. Ook politiek is dat niet onopgemerkt gebleven. Er zijn raadsvragen gesteld door lokaal Pelen-Maas. Zelfs een van de partijen die een wethouder levert die erbij betrokken is bij het hele project. Dus het is een gevoelig onderwerp. Ja, maar dan kennen we jou als iemand die aan hoor en wederhoor doet. Ja, precies. Dus we hebben uiteraard alle partijen om een reactie gevraagd. Dus ook de wethouder, maar die wil al een maand of 3 niet reageren op onze vragen. Lokaal Pelen-Maas wil niet reageren op onze vragen. En ook de actiegroep heeft aangegeven dit geen geschikt moment te vinden om te reageren. Eén partij hebben we wel gesproken en dat is wel opvallend, want dat is de partij die eigenlijk nog nauwelijks in de aandacht is geweest, in de media is geweest. Dat zijn namelijk de initiatiefnemers. Okay. En ik heb ze gevraagd naar wat eigenlijk hun plannen zijn en hoe ze kijken naar de kritiek op die plannen. En als het goed is, hebben we daar een filmpje van. Zeker. U bent een van de initiatiefnemers van het Veersepad nummer 13 om daar een woonzorgcomplex te maken. Nou is het hele dorp lijkt al in vuur en vlam te staan. Er is een actiegroep tegen het plan. Er zijn al raadsvragen gesteld. Maar één groep is eigenlijk nog nauwelijks in het nieuws geweest. En dat bent u. Hoe kan dat? Nou, wij hebben bewust gekozen voor een plaatje aan de zijlijn als het gaat om ons verhaal vertellen. Omdat wij eigenlijk niet in de verdediging willen tegen een heleboel verhalen die de ronde hebben gedaan. Dus we willen vooral ons eigen verhaal vertellen. En ik denk dat dit een gepast moment is om ons eigen verhaal goed te gaan vertellen. En als we dan eens even teruggaan naar het begin. Afgelopen jaar toen heeft u het huis gekocht met een plan om daar een woonzorgcomplex van te maken. In een notendop, wat houdt het plan in? Nou, we willen met 13 gezinnen, 13 stellen uit Kessel, willen wij een mooi gebouw neer gaan zetten, waarin we zeg maar samen gaan wonen, samen gaan leven, samen voor elkaar gaan zorgen en samen oud willen worden. Dat zijn de pijlers van ons plan. Met dat plan zijn we ook begonnen, dat is de basis van het plan. En bij dit plan hoort een gebouw en dat gebouw moet komen op de Veersepad 13. En dat gebouw dat roept heel veel discussie op. Hè? Dus met name de omwonenden die zijn bang dat het niet in het straatbeeld gaat passen. Dat is eigenlijk de belangrijkste kritiek. Hoe kijkt u daarnaar? Nou, wij snappen natuurlijk de emotie die er is bij buren en bij buurtgenoten. En daar hebben we ook alle begrip voor. Het is alleen lastig om je te verdedigen tegen plannen die er nog helemaal niet zijn. Dus wij hebben schetsen moeten maken voor het aanvragen van een principeverzoek bij de gemeente. En die schetsen worden nu gebruikt als ware het gebouw wat wij daar willen gaan neerzetten. Nou, niets is minder waar. Er is nog helemaal geen contact geweest met een architect. Er zijn helemaal geen tekeningen. Het bestemmingsplan moet nog worden aangepast. Dus we staan nog helemaal vooraan in het traject van de ontwikkeling van wat daar moet gaan plaatsvinden. En nou ja, het kan haast niet anders dan dat gebouw wat er nu staat, de woning die volgens die inwoners karakteristiek is voor het straatbeeld, dat die tegen de vlakte zou moeten en dat er een ander groot gebouw voor zal terugkomen waar die 13 gezinnen kunnen gaan wonen. Klopt dat?
Nou, of dat zo gaat plaatsvinden, weten we ook nog niet. Hè? Wij willen daar vooral een gebouw gaan neerzetten wat gewoon past in de omgeving. En dat is natuurlijk een heel breed begrip. Maar we gaan met name in dit stadium van ontwikkelen van de plannen, gaan wij zoeken naar architecten die samen met ons de uitdaging willen aangaan om daar een gebouw neer te zetten wat past. En als dat dan een situatie wordt waarin het huidige gebouw mogelijk gesloopt moet gaan worden, dan is dat zo. Maar we zullen zeker ook gaan kijken naar wat de mogelijkheden zijn om het bestaande gebouw te gebruiken in de plannen die wij hebben. En ja, daarover willen wij vooral met de buurt en de buurtgenoten in gesprek gaan om te kijken op welke manier dat we dat gaan doen samen. Wat doet de kritiek met u? Nou, aan het begin vind je dat gewoon heel vervelend, hè? Want je denkt gewoon een plan te hebben met een hoger belang. Hè? Dus geen persoonlijke belangen alleen, maar er speelt echt een veel breder belang. Het meest vervelende in het hele traject tot nu toe vind ik dat er heel veel onwaarheden worden verteld. En dat er media worden gebruikt om de publieke opinie te manipuleren met onwaarheden. Ik zal het maar netjes houden, met onwaarheden. Wat voor onwaarheden zijn het dan? Nou, het gaat om het gebruik van tekeningen. Het gaat om de manier waarop wij het perceel gekocht zouden hebben en dat niemand op de hoogte was van het feit wat wij daar wilden gaan doen. Ik kan er een opsomming van maken, maar volgens mij is dat nu niet nodig. Er is een heleboel onwaarheid gesproken, met name op Facebook. De wethouders die hebben zich al eerder ook uitgesproken voor de plannen die er staan in een principebesluit. Daar zijn ze akkoord mee gegaan. Tegelijkertijd zijn er eerder andere plannen geweest van 3 of 5 appartementen, zo is op internet te lezen, waar ze niet mee akkoord zijn gegaan. Hoe kan het dan dat ze hier met 13, niet zelfstandigen weliswaar, maar woningen wel akkoord gaan? Ja, ik ga niet op de stoel zitten van de gemeente. Dus deze vraag ga ik gewoon geen antwoord op geven. Maar klopt het wel dat u ook de steun krijgt van de gemeente op dit moment? En ook, zoals te lezen is, met een communicatieadviseur van de gemeente die u ondersteunt in de communicatie van het plan? De steun van de gemeente is er echt volledig tot nu toe. En we hebben die steun natuurlijk ook wel nodig. En het is een nieuw traject wat we inzetten. Het is niet helemaal supernieuw, maar het is wel vernieuwend voor deze omgeving. En alle nieuwe dingen die zorgen voor twijfels bij andere partijen. Dus we hebben wel degelijk de steun van de gemeente nodig. Ja, en die steun die heeft u van de wethouders, want die zijn in ieder geval akkoord met het principeverzoek. Ja. Maar ook de gemeenteraad zal uiteindelijk moeten instemmen met een bestemmingsplanwijziging. Ja. En de fractie van Lokaal Pelemaas, nota bene een van de partijen die een van de 2 wethouders levert die met dit onderwerp bezig is, die hebben kritische vragen gesteld aan het college over het proces tot nu toe. Ja. Maakt u zich zorgen over die goedkeuring van de raad ook? Nee, nou, ik denk dat het de rol is van een gemeenteraad om vooral heel kritisch te zijn. Hè? Dus we zijn eigenlijk wel blij met een kritische raad. Die vragen kunnen beter nu gesteld worden en beantwoord worden dan dat we dat over een jaar krijgen. Waarin we eerst een jaar ruziend met elkaar over straat zouden moeten. Dus ik ben eigenlijk al blij met die kritische vragen. We hebben zelf inmiddels met bijna alle partijen aan tafel gezeten. We hebben ons verhaal kunnen doen. En het is aan hun, want we willen niet beïnvloeden, maar het is aan hun hoe zij ons plan beoordelen. Hoe gaat u nou verder? Nou, we zijn heel druk bezig met ons aan het voorbereiden op gewoon de normale procesgang. Het bestemmingsplan moet worden gewijzigd. Wij zijn op dit moment met adviesbureaus aan de slag om te kijken op welke manier dat we dat proces het beste vorm kunnen geven. En in overleg met de dorpsbouwmeesters zijn we ook aan het kijken naar welke architect we in de arm zouden kunnen nemen die dit soort trajecten goed in gang kan zetten. En die dus ook vooral gaat kijken naar de belangen van de omgeving. Niet alleen onze belangen, maar hoe kunnen we daar nu een gebouw neerzetten wat past in de omgeving, wat mooi is en wat voldoet aan onze vraag, maar ook aan de vraag van buren en buurtgenoten. Tot zover de bijdrage van Inigo. En ik moet er even bij vertellen dat de wethouders en ook de actiegroep nog niet bereid is geweest om op beeld te reageren. Omdat er aanstaande dinsdag een overleg is. En dat willen ze eerst even afwachten. Aan tafel Geert Smits. En we gaan praten. Welkom, meneer Smits. Ja. Mogen we elkaar tutoyeren? Dat hebben we eigenlijk voor de uitzending ook al gedaan. Ja. Krijgt de geest heet het boek over bezielde gemeenschappen en een bescheiden, betrokken bestuur. Ik vroeg me onmiddellijk af, voor wie is het boek bedoeld eigenlijk? Toen dacht ik eigenlijk voor beleidsmensen of ambtenaren. Klopt dat?
Ja, de wetenschap, beleidsmensen, bestuurders zeker ook. Ja. Politici in het algemeen. Ja, en het is goed ontvangen, want als ik naar het voorwoord kijk, dan zie ik een reactie van Willem Trommel. Dat is niet de minste, hè? Nee. Want leg even uit wie dat is. Nou, dat is een hoogleraar aan de VU in Amsterdam, sociale bestuurskunde. Hij is betrokken bij de Bejaarde Beckman Stichting van de PvdA, de wetenschappelijk bureau van de PvdA. Ja. En hij heeft wel enig gezag in Nederland in het bestuurskundeland. Ja, en als hij in het voorwoord lovende woorden heeft, dan maakt u een klein vreugdesprongetje. Nou ja, dus in ieder geval heel veel plezieriger als wanneer dat hij heel kritisch was geweest. Ja. En het boek is een soort neo-sociaal manifest. Dus geen communistisch manifest, dat gaat een beetje te ver, maar neo-sociaal en misschien ook wel kritiek op het neoliberalisme. Ja. Wat is er mis mee? Wat hebben we al die jaren verkeerd gedaan? We hebben zeker niet alle jaren iets verkeerds gedaan. Toen het neoliberalisme is geboren en we de verzorgingsstaat achter ons hebben gelaten, waren er heel veel goede redenen om dat te doen. En om ons af te vragen of we niet wat bedrijfsmatiger bijvoorbeeld bij de overheid zouden moeten werken, zodat we wat beter kunnen verantwoorden wat we met het geld van de burger doen. Ja, dus er waren heel veel goede redenen om de verzorgingsstaat achter ons te laten en meer in te zoomen op rendement. Alleen dat is in 30 jaar tijd wel heel erg, 40 jaar tijd wel heel erg doorgeslagen. Dan gaat u ook wel een tijdje mee. Heeft u toen al gewaarschuwd? Nee, ik ben zelf, ooit was ik concern controller en was ik mee verantwoordelijk voor het bedrijfsmatig functioneren van de overheid. En dat is ook nodig en dat is nu nog steeds nodig. Dus het is niet zo dat dat onzin is. Het is wel zo dat wij een overheid niet kunnen benaderen als de BV-overheid, als een onderneming. Nee. Je moet dus wel heel goed nadenken over de vraag waartoe ben je op aarde? En het boek gaat wat dat betreft juist in op wat Trommel de gulzige overheid heeft genoemd. Ja. En wat maakt dat die overheid steeds blijft groeien, terwijl iedereen zegt dat we een kleinere overheid nodig zouden moeten. Tot welke periode ging het goed? Wanneer zijn we doorgeslagen? Nou, ik denk dat dat al heel snel was in de jaren 90. Toen zijn we al heel snel. Kijk, de negatieve kanten van neoliberalisme heeft te maken met het kapitaal en de macht en de kennismacht die het kapitaal vergaart en daarmee en als de overheid die kennismacht ondersteunt, dan is er geen evenwicht meer in de samenleving. Dan gaat alles één kant uit. En dat is misschien wel het grootste probleem waar we nu mee te maken hebben. En dat betekent dus dat allerlei ecologische milieuvraagstukken die nu op ons bordje liggen, dat die geen goed antwoord hebben gekregen, dat die niet tijdig een goed antwoord hebben gekregen, juist omdat die eenzijdige aandacht vanuit het kapitaal en vanuit de kennismacht die ontstaan is, die moraliteit is er gewoon niet geweest. Ja, maar hoe heeft dat zover kunnen komen? Hebzucht? Weet ik niet. Hoe heeft het zover kunnen komen? Eigenlijk is het niet zo dat het fout was. Mijn eerste antwoord was ook het een antwoord vinden op die verzorgingsstaat. Was best wel een goed ding. Dus er waren best wel redenen om die kant uit te gaan. Alleen, en in de geschiedenis hebben we steeds gezien dat problemen overwonnen worden door echt nieuwe wegen in te slaan. Maar op enig moment zijn de antwoorden die we verzonnen hebben, dat zijn weer de oorzaken van nieuwe problemen. En op dat moment moet je wel een volgende fase gaan zoeken. En in dat tijdsgevricht zitten we nu. We zijn die volgende fase aan het zoeken. En er zijn gelukkig heel veel mensen die dat aan het doen zijn. Dus dat is niet zo dat dat iets is van beleidsmensen bij de overheid. Integendeel. Er gebeuren gewoon heel veel mooie dingen. Kijk eens hier naar het kasteel, wat mensen uit Kessel gewoon het initiatief hebben genomen. Dus er is heel veel nieuwe energie in de samenleving. En die energie
die verdient het om meer aandacht te krijgen van de overheid. Dat is misschien wel de essentie. En is uw boek in Pelemaas goed gelezen? Nee, het is net uit. Ik heb het aangeboden aan de gemeente en die zijn nu een uitgever aan het zoeken om het wat makkelijker beschikbaar te stellen, omdat ze anders er zelf heel veel werk mee hebben. Ze zijn ook... En heeft u een briefje erbij gedaan van, nou meneer, leest u eventjes, meneer Hermans, leest u dit hoofdstuk even wat beter? Of, Naar onze eigen bestuurders. Nee, dat is echt hun eigen verantwoordelijkheid om dat te doen. Daar ga ik er zeker niet bij zetten. Maar er zit een onderdeel in deel 3, dat gaat over het college van BW. Het lijkt me wel logisch dat de bestuurder dat wel wil lezen, ja. Dat zeker wel. Ja. Zegt u eigenlijk, dit is een soort verplichte kost voor elke bestuurder? Nee, die verantwoordelijkheid om de kennis te verrijken, die hebben ze zelf. Ik ga ze niet zeggen, dit is verplichte kost. Nee, maar nu heeft er ooit iemand op een splitsing gestaan en gedacht, we moeten de neoliberalistische kant op. Hè? Ja. Daar was alle begrip voor, van alle partijen, ook van PvdA, ook van linkse partijen. Ja. Nu zegt u bij dit manifest, oké, we moeten ergens weer een andere richting op. We moeten het volk meer de macht geven. Komen we er straks 30 jaar later achter dat dit ook niet werkt? De antwoorden of ben ik nou heel pessimistisch? De antwoorden die we nu gaan verzinnen, dat zullen niet de eindantwoorden zijn over 100 jaar. Nee. Dus op dit moment is het dat het volk meer aan de macht moet. Hè? Dan krijg je ook zelfsturing. Dat klinkt mij verkeerd. Het volk moet niet aan de macht. De kwaliteit van de gemeenschappen zou zodanig krachtig moeten zijn dat de spiegel van die gemeenschappen, dat is openbaar bestuur, dat die ook weer goed worden. Ja. Dus eigenlijk is het een zoektocht naar een kwaliteit van het openbaar bestuur zonder het bij noodzakelijkerwijs alleen bij dat bestuur te zoeken. Dus we zijn eigenlijk rondjes aan het draaien in het openbaar bestuur om onszelf te verbeteren. En daarvoor gebruiken we burgers. En ik zou het heel graag omdraaien. Ik zou de kwaliteit van die gemeenschap, als die verbetert, dan is de spiegel van die gemeenschap, en dat is het openbaar bestuur, zal dan ook meer kwaliteit hebben. Ja. Wat zijn valkuilen als we die burgers steeds meer... over macht mag ik niet spreken. Nee. U zegt in het boek over communaal, hè, noemt u het geloof ik? Nou, communaal is een woord wat Willem Trommel gebruikt heeft. Die vindt het dan communaal. Wat is dat precies? Nou ja, dat is waar ik heel erg voor pleit, is dat we aandacht geven aan gemeenschappen. En de autonomie van die gemeenschappen, de eigen kracht van die gemeenschappen. Ja. De West Side Story is in die zin ook iets niet wat door de overheid gezegd is, jullie moeten dat gaan doen. Er zijn mensen die het fijn vinden om iets met cultuur te doen en die nemen dat initiatief. Als je dat waardeert als overheid en je daar vooral niet mee gaat bemoeien in de zin van het moet zo en zo uitzien. Maar heel veel van wat de overheid doet, gaat heel ver in op hoe burgers zich moeten gedragen. Namelijk zo dat ze gezond zijn, geschikt om te werken en geschikt om te consumeren. De BV Nederland op zijn best. Ja. Dat is wat we heel veel doen. Ja, u bent een gemeentelijke stratege. Ja. Net met pensioen. En u kijkt ook een beetje naar de maatschappij. En u bent er volop over. Maar u heeft ook wel af en toe in plaats van af en toe een kanttekening. En vooral als het gaat om, trap niet in de valkuilen. Wat zijn de valkuilen waar mensen nu niet in moeten trappen? Een van de dingen waar ik heel erg tegen fulmineer, want ik ga er best krachtig tegenin, is het idee van de participatiesamenleving. En dat idee dat heeft de overheid uitgevonden en dat betekent dat de overheid bedenkt. De overheid maakt zich zorgen over de kwaliteit van de gemeenschappen. En wat ze dan doen is zeggen van dat moet beter. En dan krijg je een van buitenaf gestuurde idee dat de gemeenschappen krachtig moeten worden. Maar dat is externe sturing, dat komt van buitenaf. En dat moet intern. En het moet uit de gemeenschappen zelf komen. En die externe sturing die maakt dociel in plaats van, dus afhankelijk in plaats van onafhankelijk. Dus waar ik voor pleit is een veel krachtiger onafhankelijke gemeenschappen waar de overheid zich serieus toe verhoudt. En nu zien we heel vaak dat we doen enorm ons best om burgers bij van alles en nog wat te betrekken. En burgerinitiatieven die beoordelen we op publieke waarden. En dat betekent dus dat je met de bril van de overheid naar een burgerinitiatief kijkt. En dan leg je ze ook nog eens de regels die voor de overheid gelden, die leg je dan dat initiatief op. En dan ben je dus letterlijk aan het doodknuffelen. En dat is wat heel veel gebeurt.
Dus de nieuwe omgevingswet is wel echt precies wat u wil horen, zeg maar nu. De omgevingswet blijft planologie blijft een verantwoordelijkheid van de overheid. Maar het zou kunnen zijn, denk eens aan nu de klimaatadaptie en andere milieuzaken die nu spelen, dat er gemeenschappen zijn die zelf zeggen van wij willen gewoon een gezonde gemeenschap. En die zijn aan de slag. En de overheid moet vervolgens de omgevingswet invullen. En dat betekent simpelweg dat ze ruimtelijke regels moeten maken. Dat is niet anders dan vroeger. Nee. Alleen als die gemeenschap in beweging is en die overheid die ziet dat en die kan zich daar positief toe verhouden en die maakt regels niet om dingen te verhinderen, maar juist om dingen mogelijk te maken, dan krijg je dus een heel ander perspectief voor die overheid. Want nu zijn we voortdurend bezig om datgene wat niet mag in toom te houden. Ja. Tot slot nog één vraag. Want volgens mij bent u met pensioen, maar ook weer niet. Want u blijft gewoon een raad geven voor de gemeentes hier. Hoe doet Bezel het? Heel goed. We hebben de afgelopen 10 jaar heel veel over en weer heel veel contact gehad. En ik neem aan dat de nieuwe burgemeester die dadelijk hier aan tafel komt, die lijn doorzet. Ondertussen daar al het een en ander van heeft meegekregen. En het gaat niet om de lijn doorzetten. Kijk, iedere organisatie heeft zijn eigenheid en moet vanuit je eigenheid zichzelf ontwikkelen. Dus Bezel moet vooral geen kopie worden van Pelemaas of andersom. Ze moeten elkaar aanvullen. Ja, dank voor de komst. Graag gedaan. En heel veel succes. Komt er nog een nieuw boek aan? Nou, voorlopig niet. Oké. Hartstikke bedankt. Ja. Wij gaan kijken wat er nog meer te doen is hier in Kasteel de Keverberg. Het Dia Scharlappenkoor uit Venlo viert in 2020 haar 12,5-jarig jubileum. Ze zingen liedjes in het dialect, chanty-zeemansliedjes en smartlappen. En ook mogen een aantal echte Duitse slagers niet ontbreken. Een compleet repertoire dat garant staat voor een gezellige en unieke sfeer op zondag 8 maart. Het concert kan gratis worden bijgewoond. Voor een tour door het kasteel geldt de normale entreeprijs. De aanvang is 2:30. En op zondag 22 maart vinden we weer voor de 5e keer het Kizomba Temptation plaats in Kasteel de Keverberg. In het hele kasteel kan gedanst worden op verschillende dansstijlen. En om 4 uur is er eerst een workshop. Dus als je nog geen ervaring hebt, is dit je kans om het te leren. Kijk voor tickets op kasteeldekeverberg.nl. Ja, en aan tafel intussen Bob Vosselmans, kersverse burgemeester van de gemeente Bezel. Ja, ik moet toch wel even denken, het moet toch een hele opgave zijn om Petra Dassen op, want die was zo populair. Dat is de meest gehoorde opmerking de afgelopen 4 weken dat ik in Bezel ook... Ik begin met een hele creatieve vraag, merk ik. Heel creatief. Ja. Nee, maar Petra heeft dat heel goed gedaan. En ik ken Petra ook al zeg maar, van mijn tijd als wethouder. Ja. Met heel veel respect kijk ook naar hoe zij dat daar gedaan heeft. Maar ik zeg ook direct bij, ik doe het wel op mijn eigen manier. Ja. Je moet dicht bij jezelf blijven. Het geldt voor alles en iedereen. Zeker denk ik in dit ambt. En zo probeer ik het in te vullen. Dus met respect voor het verleden, maar met een eigen blik op de toekomst. 38 jaar. Ja. U kiest de koninklijke route, namelijk raadslid, wethouder, nu burgemeester. Onlangs officieel burgemeester, dus geïnstalleerd in de gemeente Bezel. Daar hebben we ook beelden van. Bob Vostermans is de nieuwe burgemeester van de gemeente Bezel. Hij studeerde commerciële economie en volgde een pre-master politicologie. Hij was gemeenteraadslid van Arsen en Velde en voor de gemeenteraadsverkiezingen in 2014 was hij namens het CDA-lijsttrekker in Horst aan de Maas. Sinds mei van het jaar werd hij wethouder. Eind 2019 werd hij door de gemeenteraad van Bezel volgedragen als nieuwe burgemeester. En eind januari werd hij geïnstalleerd. Is hij klaar voor het draaksteken? En hoe kijkt hij over de Maas naar Pela Maas? Ja, draaksteken, bekende Sint Joris en de draak. Ooit was u daar bekend mee? Ik was er bekend mee, maar ik ben daar eigenlijk nog nooit geweest. Heb ik ook meteen toegegeven. Ja. Maar ik kijk heel erg uit naar 2023, want dan mogen we weer. Ja. En ik heb ook gemerkt dat de verbondenheid tussen het feest en ook de overheid, dat die heel sterk is. Dus volgens mij een van de eerste dingetjes die ik kreeg was ook een berichtje van de Stichting Draaksteken van nieuwe burgemeester. We hebben zin om samen met u daar een mooi groot feest van te maken. Dus
Spreekt me heel erg aan. Ja. En hoe kijkt u nu, ja, u kent natuurlijk gemeente Pelen-Maas al, maar nu kijken we vanuit de andere kant van de Maas. Ja. Wist u trouwens dat er een klein stukje grond is wat van gemeente Pelen-Maas is? Ja, dat gegeven dat ken ik. Ik heb natuurlijk als wethouder ook heel veel Het zal nu wel onder water staan, denk ik, op dit moment. Ja, ik ga ervan uit, dus ik moet eens gaan kijken. Maar ja. Ik heb van collega Sanders toen de tijd, dus Paul Sanders, die hield ons ook altijd mee voor de gek al. Van nou Bob, ook aan de andere kant van de Maas hebben wij het voor het zeggen. Dus ik heb grondzaken echt al opdracht gegeven om eens te kijken van kunnen wij niet toch dat stukje grond weer terugkopen. Zodat we het aan onze kant houden gewoon. Moeten we een prijs... Ja, dat noemen ze samenwerking. Noemen ze dat, hè? Oh, noemen ze samenwerken. Dus u wilt dat stukje grond terugkopen? Nou, kijk, wat daar blijkbaar aan vast zit. Ja? Ik heb begrepen dat omdat zeg maar, de gemeente Pelen-Maas aan onze kant ook een eigendom heeft, mag het bestuur zeg maar, omsonst steeds wat veer over. Ja, dat kan toch niet de bedoeling zijn met publiek geld, mensen. Dus, Oké, dit krijgt nog een de toon is gezet. Ja, de toon is gezet. Ja, nou ja, goed. Ik ben ook wel heel erg nieuwsgierig. Hoe kan iemand met 38 jaar al burgemeester zijn? Wat bent u voor een persoon? Hoe kan dat? Ja, u zegt Kunt u net goed van, netwerken? u zegt de koninklijke weg, hè, en als je daar nou op terugkijkt, dan volg ik dat. Ik heb eigenlijk nooit de ambitie gehad om überhaupt in het openbaar bestuur terecht te komen. Ik ben in de politiek gerold ooit als Veldense jong. Ik was daar bestuurslid bij de volleybalclub. En er werd ons iets aangedaan voor mijn gevoel toen van, er wordt een sporthal werd gesloopt zonder dat dat goed overleg was met ons als club. Ja. En dat was voor mij de trigger geweest om in de lokale politiek actief te worden. Ja. Zo ben ik er echt ingerold. Nou, en van het een komt eigenlijk het andere. We werden vervolgens als velden heringedeeld bij de gemeente Venlo. Mm-hmm. Nou, dan kom je toch in een grotere stad. Mm-hmm. Nou, dat vond ik echt wel heel erg leuk. Ook politiek actief zijn vond ik leuk. Nou, fractievoorzitter geworden. Ook zeg maar niet vooraf die ambitie gehad. En vanuit het fractievoorzitterschap hebben ze me echt gebeld. Vanuit mijn partij in Horst aan de Maas van, Bob, zou je niet lijsttrekker willen worden? Nou, dat was voor mij niet een planning en ik vond het ook een hele aparte vraag. Ja. Nou heb ik een Zevenumse vrouw, dus op zich de trigger om met de Maas over te gaan, voor haar die was heel positief. Mm-hmm. Dus ik dacht van, nou, een mooie kans, daar ga ik voor. Maar nu moet ze weer terug de Maas over. Ja, dan gaat ze wel mee met u? Ja, dat is best wel een discussie geweest, maar ja, ze gaat mee. Ja? Wat was de discussie? Ja. Nou ja, kijk, voor haar was de stap van Velden naar Zevenum, naar Horst, die was voor haar heel prettig. Ik zeg van, nou ga ik terug naar mijn eigen dorpje. En nou, dat is eigenlijk ook allemaal goed geland. Ja. Dus dan komt die stap van weer de Maas over. Ja, dat is in de privésfeer wel even een dingetje. Ja. Ja, maar het klinkt fantastisch, hè? Je wordt gevraagd, rolt daar eigenlijk als vanzelf in. Wacht, hoe leidt dit straks? Want dit is nog niet het eindstation. Een gemeente van 13.000 inwoners. Bent u ambitieus? Uiteraard, volgens mij is het goed om ambitieus te zijn. Maar waar het toe leidt, ja, dat zullen we gaan zien. Ik ben nou met heel veel trots en met heel veel energie ben ik burgemeester in de gemeente Bezel. Nou, voor hopelijk een hele lange tijd. En totdat we elkaar misschien moe zijn. En dan kijken we weer verder. Maar ik heb daar absoluut geen planning onder liggen. Heb ik ook nooit gehad. En het heeft me tot hier gebracht. Dus daar ben ik wel trots op zo. Ja. Het CDA, hè? Maar wat voor een soort politicus? Iemand die vastbijt, iemand die wil verbinden, iemand die wil problemen aan de kaak stellen? Nee, ik ben echt een verbinder. Althans, ik vind dat anderen dat eigenlijk over je moeten zeggen. Hè? Maar ik heb altijd politiek bedreven vanuit het feit dat ik inderdaad, dat was in het voorgesprek ook heel mooi, ik geloof in de gemeenschap. De gemeenschap, daar zit de energie. Ik geloof daarom ook echt dat een overheid vooral niet te groot moet zijn en zich inderdaad moet bekommeren om veiligheid en dat zaken ook gewoon goed en volgens de regels gebeuren. Maar geef vooral regie aan een gemeenschap. En vanuit daar ontwikkelt zich van alles. En dat heb ik in Horst en de Maas gezien, dat heb ik in Velden gezien. En in Bezel hebben we die kracht ook. Ja. En zo probeer ik als politicus, heb ik altijd geprobeerd, en als bestuurder, om daar gewoon invulling aan te geven. Ja. Nou ben ik wel benieuwd, want burgemeester moet je ook gewoon voor solliciteren. Dat wordt op de meest vreemde locaties worden die sollicitaties gehouden, in de hoop zeg maar, dat het geheim blijft tot het einde. Maar bij zo'n sollicitatie krijg je ook altijd de vraag, wat zijn je slechte punten? En dan ben ik benieuwd naar wat zijn de slechte punten van de nieuwe burgemeester. Zullen we daar nog even mee wachten? Want denk er even over nadenken. Dat is goed. Ik ga even nadenken. Ja, dat is misschien niet verstandig wat ik nu doe, maar goed, we doen het toch. Kunnen we eerst even de reacties peilen op straat of ze deze burgemeester al kennen en hoe ze daar tegenaan kijken. Sinds eind januari is dit zijn werkplek, de gemeente Bezel, en is Bob Vostermans de nieuwe burgemeester. Maar wat vinden de inwoners eigenlijk van hem?
Wat vindt u van Bob Fostermans? Oh, goed. Ja, ik heb hem nog niet gezien en nog niet gesproken. Maar ik heb horen zeggen dat hij heel goed moet zijn. En waarin vooral? Ja, hij is nu kennis aan het maken met Bezel. Hè. Hij is een woning aan het zoeken in Bezel. Dus dat heb ik gehoord. En het is nog een jonge man, hè, 38 jaar. Dus ja, we moeten maar afwachten. Heeft u nog een woning op het oog hier in de buurt? Ja, in Reker. In Reker, daar is nog een woning, een prachtige woning leeg. En ik heb een man gesproken die is met hem gaan kijken overal. Van Bezel, van je noemt ze dat, van de raad. Nou ja, ik vind hem nog jong eruit zien, jonge uitstraling. En verder lijkt me een hele leuke, aardige man. Is het lastig om Petra Dassen op te volgen als burgemeester? Nou, dat weet ik nou niet direct. Alhoewel Petra Dassen, ja, die was heel erg tussen de mensen en maakte met iedereen wel een praatje. Was een hele leuke, gewone burgemeester. Want die vorige burgemeester die is ook bij mij thuis geweest, die Intam, of hoe noem je dat? Want toen we 50 jaar getrouwd waren, toen kwam ze ook op huizenbezoek en zo. Was hartstikke leuk. Dus als u 60 jaar getrouwd bent? Oh ja, dan dat zien we wel. Dat moeten we eerst halen. Hey, waarom bij mensen aanschuiven aan tafel? Mogen we ook aanschuiven? Dat mocht er wel, ja. En wat mag je dan voor hem? Wat schaft de pot dan? Oh, jeetje. Moet ik even over nadenken. Misschien een pasta of zo. Dat is dat lazederijn. Ja, daar werkt de nieuwe burgemeester. Dat klopt. Wat vindt u van Bob Fostermans? Ik heb er nog niet veel van gezien. Is hij ook niet carnaval komen vieren? Ik heb hem niet gezien, maar ik ben niet de ganse carnaval hier geweest. Dus, daar kwam hij niet voorbij, dat was hij niet? Nee, dat was hij niet. Dat zijn een paar baganten. Die ken ik nog van gisteravond. Heb je een tipje voor hem? Wat moet op letten hij? Dat goed moet luisteren. Nou, het lijkt me een jonge, enthousiaste kerel. Waar we hem hier in de gemeente wel iets aan kunnen hebben. Een tipje voor hem, wat moet hij op gaan letten? Wat moet hij gaan doen? Oeh, dat is een moeilijke. Dat weet ik nou ook weer niet, jongens. Maar als hij maar laat zien dat hij hier in de gemeenschap opgenomen, dat hij moet ervoor zorgen dat hij opgenomen wordt in de mensen. Dus je moet regelmatig zijn gezicht laten zien. En ja, en voor de rest zijn het de normale gemeentelijke dingen die hij denk ik op moet knappen. Lastig om Petra Dassen te vervangen? Hij heeft wel een moeilijke voorganger gehad, ja. Ik bedoel, ja, dat was een supervrouw. En daar waren we hier in de gemeente heel gelukkig mee. Dus wat dat betreft is het misschien een beetje lastig. Maar ik heb er wel vertrouwen in. Ik geloof wel dat het goed komt. In Bezel is sinds kort een nieuwe burgemeester. Ja, ook gezien van Horst. Nee, we is niet van Pille Maas. Maar de burgemeester komt wel van Horst aan de Maas. Ja. Wat vindt ze van de nieuwe burgemeester? Is het een idee? Ik heb daar een foto van gezien. Dat is het. Ik heb hem nog niet ontmoet. Maar wat voor indruk heeft ze van hem? Op basis van een foto? Ja. Een jong manneke, maar ziet er sociaal, spontaan uit, daar hou ik van. Dus. Nu gaat hij wel bij mensen aanschuiven aan tafel. Dat zou misschien wel leuk zijn bij de sportclubs of bij de... Ja, of bij u? Nou ja, laat hem komen. Ja? Nog een leuk gerechtje wat u gaat maken dan? Nou, kook, nee, laat dat maar een ander over. Precies nog een tipje wat we maar doen met de horeca, hè? Met de horeca, ja. Zoveel mogelijk gunnen en niet te moeilijk doen met allemaal die klote regeltjes. Excuses, Pille Maas, ja. Nou, dat is het eigenlijk. Ja, over het algemeen hartstikke positief. Hè? Ik bedoel, ze zijn heel erg nieuwsgierig. Ze kennen van de foto, jong van geest ook, enthousiast. U moet zich onder de mensen begeven. Ja, dan moet het toch wel goed komen, denk ik. Ja, mijn eerste indruk is ook gewoon heel positief. En wat ik ook, zeg maar, in Horst was ik natuurlijk ook nieuw, hè? Ik kwam van buiten. En volgens mij, als je jezelf openstelt voor de mensen, dan krijg je dat ook terug. Dat typeert Noord-Limburg. Ja. En zo zit ik ook in. En, nou, zeg maar, je wilde ook meteen het gebied uitbreiden hier in Pille Maas. Dat is ook al ambitieus. En hoe is het met de samenwerking? Want we zitten nu in Kasteel de Keverberg. We kijken hier eigenlijk op steenworp afstand zitten we in de gemeente Bezel. Moeten we meer samenwerken? Nou, of we weer meer moeten samenwerken, weet ik niet. Volgens mij doen we dat als regio best wel goed al. Sterker nog,
voor mij een reden om in Bezel ook te gaan solliciteren. Heeft er ook mee te maken dat ik vind dat Bezel in Noord-Limburg een gemeente is die, ondanks dat ze klein is, juist door samenwerken ook nog steeds zelfstandig is. En dat doen we ook met Pelemaas volgens mij hartstikke goed. We hebben als Noord-Limburg de investeringsagenda nu ook zeg maar, vastgesteld. Nou, dat is best wel een dingetje dat je als 8 gemeentes van Mook tot aan Bezel de handen in elkaar slaat en samen zegt van nou, we hebben een aantal thema's waar we samen in gaan investeren. Nou, als je dat samen voor elkaar weet te boksen en nu ook moet gaan leveren, hè, want ik bedoel, dat zit er wel nu achteraan, dan doe je het volgens mij goed. Dus volgens mij samenwerken moeten we. Doen we goed. En ja, ik denk dat je ook tegelijkertijd ook ruimte moet houden voor eigenheid, hè, wat Geert net ook al zei. Ja, en dan komen we er wel. Ja. Nou, wil ik het nog 1 keer over Petra Dassen hebben en dan houden we erover op. Want die kende iedereen, hè? En toen dacht u van, nou, dat wil ik eigenlijk ook wel. Maar u bent wel zo vrij om dan uzelf gewoon uit te nodigen om te komen eten. We gaan even kijken naar de beelden. Hallo, hier vanuit mijn werkkamer in het mooie gemeentehuis van Bezel. Ik ben inmiddels zo'n 3 weken aan de slag als burgemeester. Maar ik wil niet hier in deze werkkamer zijn. Ik wil graag buiten zijn. Ik wil u graag het liefst persoonlijk ontmoeten. Daarom zou ik u willen vragen of ik bij u zou mogen aanschuiven bij het avondeten. Om u op die manier beter te leren kennen. Nou, heeft u voor mij een plekje aan die tafel? Laat het me dan weten. En oh ja, uiteraard eet ik wat de pot schaft. Heb je al reacties gekregen? Ja, ontzettend veel. Ook vooral positieve reacties. Op dit moment staat de teller op 50 uitnodigingen. Ja. 50. Ja. Dus dat betekent als je 1 keer in de week ergens aanschuift, ben ik een jaar verder. Ja. Maar voor mij is het gewoon een mooie kans om zeg maar, de mensen persoonlijk te leren kennen in hun eigen omgeving. En op het moment dat zij zeggen van burgemeester, u gaat ergens gratis eten, want die grap wordt vaak gemaakt. Nou, dan ben ik ook niet te beroerd om wat mee te nemen. Maar het gaat mij er gewoon om bij de mensen thuis gewoon kennis te maken. En dat is goed ontvangen tot nu toe. Ja, en uw lievelingseten? Voor de mensen die nu kijken en denken van... maar ik vind heel veel lekker. Ik hou gewoon van lekker bal gehakt met wat gebakken aardappeltjes. Of Thais, of noem maar op. Het maakt echt sta overal voor open. Ja, het is een schitterend initiatief. Je laat het nog wegglippen, hè? Wat waren de slechte punten bij het solidariteitsgesprek? Ja, daar zouden we nog even op terugkomen. Ja, heb ik over na kunnen denken. Dat is niet zo moeilijk. 2 dingetjes. Ik ben best wel ongeduldig. Als ik ergens voor wil gaan, dan... Nou, dat hebben mijn ambtenaar-collega's in Oost ook gemerkt. Dan ben ik vrij ongeduldig, maar vind ik ook wel een goede eigenschap. En de tweede, ik kan niet zo heel goed tegen mensen die een hele negatieve blik hebben op zaken. Dan haak ik heel snel af. Met het gevaar dat ik nou als burgemeester daar misschien niet in moet trappen, toch. Ik zag net het item over een initiatief hier in Kessel. En ik heb in Horst ook veel van dit soort initiatieven mogen begeleiden als wethouder. Mijn eerste reactie zou altijd zijn, wat fijn dat er lokale mensen willen investeren in een dorp. In een behoefte die we met elkaar waarschijnlijk hebben. Daarmee wil ik niet de zorgen die er wellicht ook terecht zijn, bagatelliseren. Maar vanuit die attitude zou ik dit soort zaken altijd willen benaderen. En zo'n bestuurder wil ik ook zijn. En ja, dat geeft ook een beetje aan van als mensen dan meteen in de weerstand gaan denken van mensen, laten we aan tafel gaan. Dan kijken we wat uw zorgen zijn, dan kijken we of we die kunnen wegnemen. Maar koester wel dat er lokale mensen zijn die iets willen doen hier. Ja. Loop je niet het gevaar als dat een beetje een karaktertrek is, dat je te veel positieve mensen om je heen verzamelt? Want af en toe is het er ook eens goed om wat tegenwind te Nee, maar ik heb ook niet gezegd dat je niet kritisch moet zijn. Ik vind het juist heel erg goed dat je ook een tegenkracht moet organiseren. Hè? Want dat bedoelde ik net niet. Nee. Maar laten we met elkaar wel die positieve energie pakken. En vanuit daar je dorp inrichten. Ja. En niet vanuit van maar het is allemaal niks. Ja. Dan wordt het ook niks. Hoe kunt u nou eigenlijk verklaren, want misschien is het een hele rare vraag die ik stel. En misschien weet jij het antwoord wel. Het is gemeente Bezel, hè? Maar Reuvel is qua inwoneraantal de grootste gemeente. Klopt. Hoe is dat zo ontstaan? Ja, nou overvraag je me, want als ik nou iets ga zeggen, dan is dat misschien ook niet helemaal goed. En dat vind ik niet netjes in mijn rol. Het oude gemeentehuis, volgens mij, staat ook in het dorp Bezel. Daar hebben ze een heel mooi oud gemeentehuis. Dat is in ieder geval verplaatst naar het dorp Reuver. Ja. Nou, volgens mij iets van 11.500 inwoners ook. Dus het is ook wel
wat meer, wat groter, met ook wat meer voorzieningen. Ja. Maar de trotsheid van de draken heb ik ook met vastelovend echt geleerd. Die is heel sterk en die strijd die is er ook nog steeds tussen enerzijds Reuver en Bezel. Dus dat moeten we volgens mij ook koesteren. Dus daar kan ook nog een West Side Story eventueel aan gewijd worden aan Bezel en Reuver. Volgens mij wel, ja. Zeker. Nou, heel veel dank voor de komst hier en ik hoop dat we nog regelmatig contact met elkaar kunnen hebben hier. En over het land, een stukje land, moeten we daar even verder praten. En misschien zijn er ook mensen van de gemeente hier, hoe we dat eerlijk kunnen we misschien meteen regelen, ja. Dat gaan we meteen oplossen. En als we daar nieuws over hebben, dan kunt u dat volgen hier op Omroep Heerlen. Dank voor de komst hier naar Kasteel de Keverberg. Dank voor de uitnodiging. Ja, even navragen. Kent u misschien een naam van een storm van de afgelopen tijd? Ik noem er eentje, Dennis. Lara, ken jij er nog een? Een vrouwennaam dacht ik, maar ik ben hem al kwijt. Ellen? Chiara of zoiets, geloof ik? Ciara of zoiets? Ciara. In ieder geval, Jeannette heeft er een column over geschreven. We gaan er nu naar kijken. Het is erg stormig in Nederland de laatste tijd. Waarom, weet ik niet precies. Waarschijnlijk een soort van die niet bestaande klimaatverandering of zo. Hoewel het een discussie is voor een andere keer, zijn er een aantal andere dingen die ik me afvraag over deze stormen. Naast dat ik graag zou willen weten waarom de wind alleen maar beslist te waaien wanneer ik er tegenin moet fietsen, heb ik nog een belangrijke vraag. Wie heeft verzonnen dat deze stormen namen moeten krijgen? Betere vraag zelfs, wie kiest deze namen? Ik vraag me af welke Dennis, de stormennamengever, zo bang heeft gemaakt om een storm naar zich vernoemd te krijgen. Misschien wel iets voor op je bucketlist, een storm met jouw naam krijgen. Nadat ik wat research over dit onderwerp had gedaan, kwam ik een artikel tegen dat me vertelde dat dit het eerste jaar is dat Nederland meedoet aan deze namengeverij, om het bewustzijn van het gevaar te verhogen. Mijn mening hierop: het zou best kunnen helpen, maar ik voel meer gevaar wanneer iemand me vertelt dat er een gevaarlijke storm aankomt, in plaats van, hey, Linda komt eraan. Ja, en de namen zijn inmiddels legio die bedacht worden voor storm hier intussen. Maar wij gaan kijken naar een introductiefilmpje van de West Side Story. 1, 2, 3, 1. Het is het derde gemeenschapsproject van Peel & Maas. Een initiatief van Doc 6 Theater. Ruim 100 vrijwilligers werken al 1,5 jaar aan de musical The West Side Story. Na Aquarius en The Show Must Go On staat deze voorstelling 8 keer op de planken in maart en april. Nou, het wordt een musical waar alles in zit. Een liefdesverhaal, een tragisch liefdesverhaal eigenlijk. Van twee mensen die zich eigenlijk op 1 dag leren kennen. En bijna de volgende dag is het leven van de een alweer voorbij. Ik ga werken, ik word serieuzer en ik word verliefd. Dat is op een meisje van een andere gang, dus dat is niet echt heel handig. Zij moeten hun liefde proberen alles te laten overwinnen. Want liefde overwint alles, tenminste dat is hun motto. Met nog een kleine maand voor de première wordt er volop gerepeteerd. And for all stars will stop where they are. Er is dus nog niks opgelost van concurrentie, vreemdelingen. Nou ja, dat zit er allemaal in. En de liefde. En wij als groep, ja, dat wordt ook één eenheid. Ja. En ik weet, het heeft iets magisch, de voorstellingen. Dat heeft iets, het komt bij elkaar, je werkt daar zo lang naartoe met z'n allen. We kunnen niet meer terug. Het kan nou alleen nog maar beter worden. Ja. Aan tafel. Belangrijke mensen in het kader van deze productie. Anne Philipsen, Jacques Geerlings en Louise Verberne. Welkom. Wij gaan praten over dit bijna onmogelijke stuk om na te spelen. Anne, wat heeft u... Mogen we elkaar tutoyeren? Ja. Wat heb je jezelf aangedaan? Dat heb ik niet geweten toen ik ja zei. Sterker nog, toen ik om die West Side Story gevraagd heb. En Dries. Nee? Niet gerealiseerd dat het allemaal dit zou inhouden? Dat het niet de meest makkelijke productie zou gaan worden. Nee, heb ik absoluut niet bij stilgestaan. In het diepe gesprongen en gedacht? Ja, zo zit ik wel in elkaar. Ja. Ik zie wel. Ja. En niet waar het schip strandt. Ja, en Jacques Geerlings, Jacques, jij zult wel denken,
waar zijn we inderdaad aan begonnen? Want die muziek van Bernstein is razend ingewikkeld, hè? Ja. Dat is ontzettend moeilijk, ja. Want er zit een orkest bij Bernstein van 100 man met strijkers, met alles erop en eraan. En wij gaan dat dadelijk doen met 14 muzikanten. Hoe kan dat? Nou, je moet iemand hebben die dat allemaal terug kan schrijven van zijn groot orkest naar een klein orkest, zou ik maar zeggen. Ja. En er moeten evengoed alle facetten in zitten. Dus alles moet opgelost worden met die 14 mensen. Heb je af en toe gedacht, ik wil ermee stoppen? Ja. Ook tegen anderen gezegd? Nee, niet benoemd. Nooit hardop. Maar wel, het is ontzettend moeilijke muziek. Ja. Maar het komt allemaal goed. Want we hebben flink gerepeteerd en het loopt nu als een trein. En het komt allemaal goed en het wordt een fantastische musical. Ja, Louise. En de muziek is niet alleen moeilijk om te maken, maar ook, ik heb ernaar leren luisteren. Zo van, wat gebeurt daar allemaal? Maar nu krijgt het publiek wel ruimschoots de tijd om hiernaar te leren luisteren. Maar dat wordt 8 keer, geloof ik, opgetreden in dat Doc zal 6. het probleem niet zijn, maar ik wil maar zeggen, dat klonk mij... Maar waarom is dat zo moeilijk? Ja, heel onbekend in de oren. Ook rare dingen, rare Ritmes, wisselingen. veranderingen in de ritmes tijdens een lied of abrupt einde toch stil. Doen ze niks meer. Ja. Heel vreemd. Maar dat betekent ook dat het voor de zangers ook heel erg moeilijk is. Ja. En voor niet de alleen voor de muzikanten, muzikanten, maar ook voor de zangers. Ja. Ja. Maar ze slaan zich er geweldig doorheen. En Maar voor zo'n zanger bijvoorbeeld, hè? Ik geloof dat de hoofdrol, Tony, dat is een hoofdrol die ooit wilde Elvis Presley die rol krijgen in de film. In, wat is het, 61 geloof ik? Ja. Tony, de rol van Tony. Die wordt nu ingevuld door Pim van Wielijk. We gaan even kijken waar jullie Pim van Wielijk van kennen. Nou. De wereld leeft vandaag en leven. Als ze er spits, wie chic dit is, zou ze nog alles vergeven. Kijk wat hier gebeurt. Ja, Pim, dat waren nog gouden tijden, hè? Ja. En nu zit je in de rol die ooit Elvis Presley wilde hebben. Ja, Hoe voelt dat? Ja, ik heb hem gekregen, ja. Ja, ik vind het wel heel bijzonder dat ik dat mag gaan doen. Ja. Ja. En voor de mensen die weten dat natuurlijk niet, maar voor de uitzending heb je al iets gezongen samen met Jana. Met Jana, inderdaad. Die Maria speelt. Ja. En ik zag in de inleiding, zeg maar, in de filmpjes, zag ik dat je bijna verliefd moet zijn om deze rol goed te kunnen vervullen. Ja. Hij is verliefd op het je stuk, moet wel heel diep gaan zoeken naar, om dat te gaan uiten in jezelf. Ja, dat komt wel goed. Dus we zullen zeggen dat er een soort verliefdheid optreedt gedurende die 8 keer dat jullie optreden in Doc 6. Ja, inderdaad. En repetities, hè. Ja. En Jana, jij speelt de rol van Maria. Ja, dat klopt. En nou kent iedereen West Side Story. En voor de mensen die het niet kennen, er zitten een paar hele bekende muziekstukken in, hè? Ja, er zit zoals I Feel Pretty, Tonight is een heel bekend muziekstuk. Ja. America voor sommige mensen ook, maar ja. En hoe vind jij het om deze rol te spelen? Ja, heel spannend eigenlijk. Het is mijn eerste hoofdrol en ik vind het wel gewoon heel spannend. Maar de muziek, wat Jacques ook zei, het is ontzettend hoog, ontzettend pittig. En daar moeten we ons een beetje doorheen zien te wurmen. Ik ga even kijken, groeit hier nu ook een nieuw carnavalsduo uit? Of ga ik nou te snel? Nou, ik spreek geen Limburgs, dus Okay. Dat is al probleem nummer 1. En probleem nummer 2 is dat ik niet echt van de carnaval ben. Oh, helemaal niet. Dus je kende Pim niet je kende Pim wel, want je hebt de afgelopen keren ook samen met hem heb je opgetreden. Hè? Ja, hartstikke mooi. Maar behalve muziek is het ook nog bewegen, Louise. Dat is ook niet mis. En daar hebben we ook een fragmentje van klaarstaan. Dat je daar ook nog heel sierlijk moet bewegen. En dan weten we allemaal hoe Pim, zeg maar, op het podium van LVK stond. Maar hoe gaat dat straks eruit zien in Doc 6? We kijken even naar de beelden hoe het origineel eruit ziet.
Ja, Jacques luistert natuurlijk naar de muziek, maar Louise, jij ziet deze bewegingen. Komen zij terug in het stuk? Ja, enkele van de bewegingen komen inderdaad wel terug, maar deze dansers die in de film spelen, die zijn dan natuurlijk opgecast en zijn hele goede dansers. De mensen waarmee wij hebben gewerkt, die zijn heel goed in heel veel dingen, maar er zit natuurlijk wel veel niveauverschil in. Dus de basis van de dans ziet er pittig uit, het ziet er leuk uit, Ja. maar het moet wel te doen zijn voor iedereen die meespeelt. Ja. Dus ik denk niet dat ik veel dansers in deze musical gelukkig maak met een been in de nek of zo. Dus Nee. dat heb ik ook niet gedaan. Nee, geen benen in de nek. Nee. Maar er wordt ook in gevochten, hè? Is dat ook jouw pakje, Jan? Ja, nou, daar is ook een externe partij voor ingehuurd. Voor de Panchak zijn die. Die zijn ook aanwezig in het publiek zitten ze. Die hebben daar veel meer kunde in. Dus ik hou me bij het stukje dans, wat ik ook in mijn eigen dansstudio in Panningen doe. In Dansstudio Emotion. Daar doe ik ook mijn eigen choreografieën maken. Dat heb ik ook voor deze groep gedaan. En dat is mijn onderdeel hierin. En de dingen waar ik minder ervaring of kunde in heb, dat laat ik graag over aan de andere professionals. Ja. Is de voorstelling eigenlijk Nederlands of Engels? Liedjes Engelstalig, teksten gewoon Nederlands. Ja. Bewust voor gekozen of verboden? Ja. Ja, eigenlijk wel. Ja. Nou komen er ook vaak van die Puerto Ricaanse accentjes, hè? In het Ja, origineel. Spaans. Maria maar bidt kan... het wees gegroet in het Spaans. Oké. Oh, dat kunnen we nou even doen. Als we daar even de microfoon bij hebben. Het is toch een christelijk tijdstip, zeg maar. Mensen moeten eigenlijk naar de kerk, maar wij hebben gelukkig... Nee, dat kan ze nog niet. Nee, kan ze nog niet? Nee, ik moet iedereen helaas teleurstellen, want ik zit nog heel erg op mijn Spaanse accent te oefenen. Oké, maar dan de cliffhanger. een stukje tekst dat je op zijn Spaans uitspreekt. Momentito mama en sia vengo papa wordt er ook in gezegd. Dus er zijn wel een aantal kleine Spaanse woordjes die er wel al in zitten. Oké, maar de andere moet nog een beetje worden geoefend. Ja, dat komt ook wel. Het komt. Ja, en anders gaat ze spieken. Maar dat is met Spaans moeilijker, hè? Ja. Je spreekt sommige klanken anders uit. Ja. Maar voor die paar mensen die de wedstrijd Sorry niet kennen, ja, het is gewoon wereldberoemd eigenlijk. Hè? Het gaat over 2 gangs, even kort uitgelegd. 2 gangs in de grote stad. Er is er 1, dat zijn de Jets, en daar komen Puerto Ricanen. En ja, die willen eigenlijk allebei hun gebied, hun territorium. En dat ontaardt in ruzie en hevig vechten. En ja, dat wil ik ook even zeggen, jij noemde dat al, het dansen dat is ook vechtdansen. Ja, dat heb ik ervan gemaakt, Frank, neem me niet kwalijk. Dat is de man van de Panchak. En die heeft de hele cast eigenlijk... Als we even naar Frank ook kunnen gaan. Die man Ik met ben die er tussen snor. aan het pauzeren, geloof ik. Maar dat is die meneer, die is van het vechten. Kunt u even staan, alstublieft? Want deze meneer, u heeft de acteurs voorbereid op de vechtscènes. Ja, dat klopt. En hoe ging dat dan in zijn werk? Oh, ze zijn heel enthousiast, eigenlijk. Ja? Allemaal, eigenlijk het hele team. Daar ben ik ook heel blij mee. Ja. Ja, het zijn natuurlijk wat moeilijke stukken. Maar Zitten er ook leerlingen bij, hele lastige leerlingen, dat je zegt, nou, dat komt volgens mij nooit goed. Helemaal niet. Ze hebben wel een allemaal hoofdrol, super. maar dat vechten, dat is niet voor hem weggelegd of voor haar. Die zit er nog niet bij, het is allemaal gelukt. Allemaal gelukt. Oké. Ja, maar dat is ook de reden dat ik niet meedoe, hè? Wilde jij je opgeven? Nee, dat is voor iedereen beter als ik dat niet doe. Want iedereen was vrij om zich hiervoor op te geven. Hè? Daar zat geen dwang achter. Daar zat geen dwang achter. En dat heeft heel veel blauwe plekken en ja, alle kleuren eigenlijk met zich meegebracht. Ja, want ze doen dit vrijwillig ook nog eens een keer. Ja, ja. Ja, en dat is niet voor sommigen. Voor wie is het de 3e keer dat ze meedoen? Kijk, er zijn erbij die dus 3 keer al meedoen. Maar zijn er ook mensen die voor de 3e keer geprobeerd hebben om mee te doen en dan 3 keer afgewezen worden? Ga deze niet bij naam en toenaam noemen? Nee, natuurlijk niet, maar dat gebeurt ook helemaal niet. Nee? Nee, dat is een Iedereen principe. mag meedoen, hè? Ja. Oh, iedereen mag meedoen. Ja. Dus als je auditie doet, we vinden wel iets voor wat je kan doen. Want we oh, je hadden had wel mee eigenlijk- kunnen doen. Ik had behang kunnen spelen. Ja. Nee, nou doe je jezelf tekort. Ja. Maar hoe groot is de productie? Hoeveel mensen doen er mee? Muzikanten, precies. alles erop en Ik eraan. denk rond de 100, alles bij elkaar. Niet alleen spelers en muzikanten, maar ook decorbouw en de kledingdames en noem maar op. Niet te vergeten. Ja.
Dus echt een gemeenschapsproject. Moet je dan zeggen van Pela Maas? Ik kijk even naar Bob Vostermans. En ik vraag meteen even aan meneer Vostermans of ze dat in Bezel ook hebben, zoiets. Doc 6 niet, hè? Weet ik eigenlijk helemaal niet. Nee. We hebben natuurlijk een draagsteken en dat is 1 keer de 7 jaar. En dat kost zoveel energie. Er zijn zoveel mensen bij betrokken. Misschien is het wel vergelijkbaar in dat opzicht. Ja. Maar we komen graag de Maas over, hoor. Kom kijken. Ja, ik vraag het even aan Dries. Dries is de directeur van Doc 6, zeg ik dat goed? Klopt. Is het uniek voor de regio eigenlijk, dat er zoiets georganiseerd wordt? Nou, ik moet wel zeggen dat de toestroom van lokale initiatiefnemers in de gemeente Pela-Maas naar Doc 6 gigantisch is. Dat is echt indrukwekkend. En ik werk door het hele land en ik moet zeggen dat het wel uniek is. Ik kom er daar eigenlijk nergens tegen. Nee. Heel bijzonder. Ja. En dan treden ze straks, en dat begint op 26 maart... en dan tot en met 4 april 8 keer op. Is er een grote artiest, ik noem eens wat, Joep van Hek, die 8 keer optreedt in Doc 6? Helaas. Een grote zalenbespeler, hè? Ja. Is het niet interessant, ook buiten deze regio, Anne? Of, Met zo'n productie? Ja. Ik heb eigenlijk geen idee. Ik ga daar niet over. De techniek, en daar moet zoveel geregeld worden achter de schermen. Ja. Ik bedoel, wat een regisseur doet, dat ziet straks ook, dat weet ook niemand. Nee. Daar zit er heel veel muziek in. Is er een muziekstuk die echt het allermoeilijkste is, waar je echt hoofdpijn van krijgt, als je nu denkt aan de uitvoering? Ja, zeker. En dat is de gevechtscène, de rumble. Ja? Ja. Die vrij in het begin van de scène en de film? Nee, die begint aan de pauze. Na de pauze. Na de pauze. Ja. Als dat geweest is, kan je opgelucht ademhalen. Ja, maar er zitten nog heel veel stukken voor. Die ook wel aandacht nodig hebben. Dus, Ik zie de zorg in zijn ogen, moet ik zeggen. Dat, Ja, maar zorgen en tegelijkertijd ook wel een gezonde spanning. Want jullie zijn aan een avontuur begonnen. En jullie zijn ook wel heel hoopvol dat dit goed eindigt. Hè? De vorige keer zagen we jou echt achter de schermen hartstikke blij zijn. Zo moet het zijn. Dat hoop je natuurlijk nu. Erna, ja. Heb je nu ook het gevoel van, nou, dat komt wel goed? Dat heb ik nog niet hardop gezegd. Maar dat heb ik natuurlijk wel in mijn achterhoofd. En ik ben vol vertrouwen, want ja, het groeit. Zoals ze daar zitten, de mensen van de klas. Het groeit en dat zie ik en dat voel ik. Ja, nou eventjes nog een keer naar dat bewegen. Hè? Want voor sommigen is zang heel erg moeilijk. Maar bewegen is natuurlijk ook... Ja, voor sommigen echt heel ingewikkeld als ze dat nooit geoefend hebben. Ja. Hoe pak je dat aan als mensen, met alle respect, toch iets ouder zijn dan 15 of 20? Ja. Hoe pak je dat aan met mensen bij wie het bewegingsapparaat iets anders werkt dan een jongere? Hoe heb je dat aangepakt? Ja, dat is heel erg lastig. En in het begin, toen ik werd benaderd om de choreografieën te maken, toen wist ik ook nog niet zo heel erg goed wat voor beeld dat ik daarbij moest vormen. Maar gaandeweg kwam dat toch wel wat helderder naar voren. En toen ben ik mijn dansen gaan maken op de mensen die erbij stonden. En het gemiddelde was inderdaad geen 15 jaar. Dus ik keek gewoon naar de mogelijkheden en de bewegingen die eigenlijk iedere persoon eigenlijk wel zou moeten kunnen. Voor de ene is dat inderdaad wat meer uitdaging om dat ook wel op de telling te doen en op de juiste uitvoering te letten. Maar met heel veel repeteren en heel veel herhalen komt dat er steeds beter in. En dan ben ik ook inderdaad heel benieuwd hoe dat er in de voorstellingen uitkomt te zien. Maar ik heb er ook zeker het vertrouwen wel in dat dat er goed uitkomt te zien. Ja, want de lat ligt hoog, muzikaal, maar ook qua beweging. Ja. Daar hebben we ook een filmpje. Kijken we naar het origineel, daar word je vast en zeker ook niet heel erg blij van. Of misschien een beetje zenuwachtig van. Maar het is altijd leuk om te kijken naar I Feel Pretty van de West Side Story. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel, and so pretty that I hardly can believe I'm real. Ja, en dat was een hele korte scène. Maar dat gaan we zo meteen ook horen hier in Kasteel de Keverberg. Ik zie Jana al een keer heel diep ademhalen, want die denkt bij zichzelf, oh jee, daar gaan we zo meteen. Maar zeg nog even wanneer het is. En wanneer kunnen er kaartjes besteld worden? Of kunnen die al besteld worden? Nu al. Ja. Op dit moment al? Ja. En zijn er al veel kaartjes verkocht? Het laatste wat ik hoorde zat bij de 700. Bij de 700? Ja. Dan ga ik even denken, hoeveel kunnen er in Doc 6? Ja.
330. Ja. Nou, dan zijn er nog genoeg kaartjes beschikbaar. En misschien na dit optreden zometeen van... jullie gaan doen I Feel Pretty? Sorry? Jullie gaan doen I Feel Pretty? Ik keek even langs je heen naar de zangeressen. En ik ga even kijken of ze er al klaar voor zijn. Want dit is de uitvoering die dan te horen is in Doc 6. Startend op donderdag 26 maart. Heel veel succes. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright, and I pity any girl who isn't me tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel, and so pretty that I hardly can believe I'm real. See the pretty girl in the mirror there. Who can an attractive girl be? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. I feel stunning and entrancing, feel like running and dancing for joy, for a lovely, wonderful boy. Craziest girl on the block. You know her the minute you see her. She's the one who is in an advanced state of shock. She thinks she's in love, she thinks she's in Spain. She isn't in love, she's nearly insane. It must be the heat, or some rare disease, or too much to eat, or maybe it's fleas. Keep away from her, San Francisco. This is not the Maria we know. Modest and pure, polite and refined, well-bred and mature, and out of her mind. I feel pretty, oh so pretty, that the city should give me its key. I feel dizzy, I feel sunny, I feel fizzy and funny and fine and so pretty. Miss America can just resign. See the pretty girl in the mirror there. What mirror where? Who can an attractive girl be? What where? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. I feel stunning, entrancing, like running, feel like running and dancing for joy, for a love by a pretty, wonderful boy. Donderdag 26, 27, 28 en 29 maart in Doc 6 en vrijdag 1 tot en met 4 april. En die kaartjes zijn waar beschikbaar? Theater Doc 6 Spanningen. Doc6.eu hoor ik in mijn oortje. En ook gewoon aan de kassa, denk ik. Hè? Ja. Als het nog niet uitverkocht is. En zondag 29 maart zijn we weer terug. Dank voor de komst hier allemaal naar Kasteel de Keverberg. Koop het boek van meneer Schmitz. En ga naar de musical. Ja, tot de volgende keer. Dit was Keverberg Live.